Welkom bij de kennismakingssessie van de Tsera Ace. De Tsera Ace is de opvolger van de alom bekende Tsera Plus. We hebben geluisterd naar de markt en we hebben in de Tsera Ace extra mogelijkheden toegevoegd. De Tsera Ace is onder andere voorzien van de nieuwe elektronica platform Romea eSmart. Daarmee zijn we beter voorbereid op de digitale wereld. En het is een universeel besturingssysteem wat ook gebruikt wordt in alle wandgaskezels, in alle nieuwe grote toestellen voor utiliteit, maar denk ook aan alle waterpompen die we gaan leveren. Hier hebben we het gedeelte waar de eSmart dan ook in verwerkt zit. Door gebruik te maken van die eSmart regeling hebben we ook de mogelijkheid gekregen om een nieuw LCD-display erin te zetten. Keurig netjes ook met een digitale waterdrukaanduiding. Dat betekent ook dat de ketel voorzien is van een digitale waterdruksensor. De gaslucht-eenheid is ook veranderd. De gaslucht-eenheid is nog steeds als serviceonderdeel leverbaar. Maar ook op verzoek uit de markt hebben we gekeken naar mogelijkheden om het in delen te kunnen gaan servicen. En dat betekent bij wijze van spreken dat het gasblok losleverbaar is. De automaat, het elektronica platform, volledig leverbaar is. En dan hebben we de ventilator, compleet met het mixing adapter, zoals we dat noemen. Dus leverbaar in drie losse delen, of de complete unit helemaal in één keer. En wat ook nieuw is, is onze warmtewisselaar. De warmtewisselaar die is voorzien van een oppervlaktebehandeling. En de oppervlaktebehandeling, dat is toch wel nieuw. Want dat betekent dat de wisselaar niet meer gereinigd hoeft te worden. Het is dat ook sterk af te raden om gebruik te maken van reinigersborstels, van stofzuigers, water, perslug of wat dan ook. Want dat kan alleen een negatieve invloed hebben op het systeem. Dus onderhoud blijft, alleen de warmtewisselaar heeft verder geen onderhoud meer nodig. Een aantal extra kenmerken die het toestel heeft gekregen is onder andere de rookgasafvoer. Dat betekent dat die in twee manieren leverbaar is. Leverbaar en onze voorkeur de concentrische adapter 6000. En alternatief voor daar waar het niet anders kan, uiteraard ook nog de parallele aansluiting 280 mm. De aansluitbox. De aansluitbox die is wel wat gewijzigd aan de binnenkant. Er is een andere print ingekomen, maar daar zit bij wijze van spreken ook een nieuwe aansluiting bij. Dat noemen we de zogenaamde Airbus. En de Airbus dat biedt de mogelijkheid om aan-uit kamerthermostaten op aan te sluiten, open therm aansluit kamerthermostaten, maar ook gebruik te maken van de bus zelf. En dat betekent dat we ook de Romea eTwist hierop aan kunnen sluiten, waardoor er veel meer functionaliteit ook in de eTwist mogelijk is, dus communiceren via de busverbinding. Dan hebben we ook hier nog in zitten de TDHW, dat noemen we eigenlijk de warmwateraansluiting. In principe bedoeld voor een boiler, maar omdat we hier te maken hebben met een combiketel, is deze omgeprogrammeerd en is die te gebruiken voor een zonneboilersensor. Dat betekent dat als u een zonneboiler aan wilt gaan sluiten, u eigenlijk alleen de sensor erop aan hoeft te sluiten en verder niet meer de uitbreidingsprint nodig heeft. De ketel is voorbereid op de nieuwe gassen, de zogenaamde G-gassen. Maar aan de andere kant, ook propaan en hoogcalorisch gas zijn voor hem geen enkel probleem. Voorbereid voor communicatie op afstand. Dat betekent een situatie die steeds vaker voor gaat komen in de toekomst en wij hebben alles al voorbereid. De Smart Service Tool. De Smart Service Tool die kunnen we nog steeds gebruiken en wordt aangesloten onderin de automaat. Daarmee hebben we de mogelijkheid om alle parameters op een eenvoudige manier uit te lezen. Ook zoals ze dat mooi noemen, Hybrid Ready. En wat betekent Hybrid Ready? De nieuwe toestellen en natuurlijk de Tsera Ace ook, kan gecombineerd worden met de warmtepompen. En dat kan al direct met de warmtepomp, dat zou ook kunnen op een later stadium pas, als uitbreiding. En dan hebben we last but not least een hele mooie, en dat is natuurlijk onze volledige automatische bijvulinrichting. Ja, die hoort er ook bij en ook die is mogelijk om die te gaan gebruiken bij onze nieuwe Tsera Ace. Hoe goed nog beter kan worden. De Tsera Ace is net als zijn voorganger compact en uiterst betrouwbaar. En hij is nog beter, want we hebben geluisterd naar de markt en we hebben extra handigheden toegevoegd. Met zijn vertrouwde opbouw is installatie en service een fluitje van de cent. De mega handige Tsera Ace is helemaal klaar voor een duurzame toekomst.